Gisteren begon in Spijkenisse de campagne van Geert Wilders. En dit was zijn boodschap. Nederland weer voor de Nederlander laten zijn. Zorgen dat Nederland weer van ons, maar vooral dat Nederland weer uw land wordt. Ja, eigenlijk zegt Wilders hier 3 heel belangrijke dingen. Punt 1. Nederland weer voor de Nederlander laten zijn. Oké, dus Nederland wordt weer van ons. Punt 2. Zorgen dat Nederland weer van ons... Oké, dus Nederland wordt weer van ons. Goed punt. Volgende punt. Maar vooral dat Nederland weer uw land wordt. Aha, Nederland wordt weer van ons. Oké. We kennen Geert Wilders natuurlijk al een tijdje, maar ik wil het toch even over hem hebben. En dan weet ik wat jullie denken. Oh, Arjen Lubach van de linkse VPRO, die gaat lekker Wilders afzeiken. Maar nee, we gaan met een open en neutrale blik kijken naar het probleem Wilders. Geert Wilders is ooit begonnen bij de VVD, maar besloot op een dag, ik wil eruit. Opluchting bij Wilders na de climax gisteravond, toen hij bekend maakte uit de VVD te stappen. Hoe kom ik hieruit? Hoe kom ik hieruit? Hoe kom ik hieruit? Pardon, weet u misschien hoe ik uit de VVD kom? Nou, uiteindelijk is dat gelukt en begon Wilders zijn eigen partij. Dat was 2004. En ruim 12 jaar later staat Wilders bovenaan in de peilingen met zijn unieke recept. Hij benoemt de dingen. En de dingen zijn dan vooral de dingen die hij stom vindt. Rechters en journalisten. De islamisering van het Vrije Westen. De Koran. Lopende tijdbommen, het islamitische tuig. Testosteronbommen. Jihadgangers, asielzoekerscentra, massa-immigratie. Marokkanenprobleem. Dit kabinet. Bureaucraten. Linkse dictatuur. Multiculturele elite. Brussel. Kanselier Merkel. Haagse spelletjes. Premier Rutte en zijn vrienden. De dommo's van D66. Een Partij van de Arbeid. Meneer Pechtold. Buslijnen in Emmen. Het is om gek van te worden. Vindt Wilders dan echt alles stom? Ik ben helemaal gek op de Efteling. Iedere keer als ik daar naartoe ga, soms ben ik wel 10 keer achter elkaar alleen maar naar de Droomvlucht gegaan en verder niets. En dat vind ik gewoon hartstikke leuk. Oh. Dat is mooi, hè, die balans van dingen die hij stom en die hij leuk vindt. Oh. Nou, oké, Wilders benoemt dingen. En dat is een goed begin, maar dat kan iedereen. Wat je dan als politicus moet doen, is die dingen concreet uitwerken. En om erachter te komen hoe Wilders dat wil gaan doen, hebben wij de nieuwe rubriek... Geert Wilders. Concreet. Prachtig, Geert Wilders concreet. Waarin ik onderzoek wat Geert Wilders nou concreet wil. En dan denk je, dat wordt een vrij simpele rubriek, want hij heeft natuurlijk een heel verkiezingsprogramma waar al zijn plannen gewoon in staan. Ja, het hele conceptverkiezingsprogramma bestaat uit 1 A4'tje. Ja, 1 A4'tje. En dat werd deze zomer zonder enige aankondiging de wereld ingeslingerd. Zo onverwachts dat zelfs Xander van der Wulp, en dat is echt waar, alleen maar tijd had om de bovenste helft van zijn pak aan te trekken. Nou ja, wat heb ik hier? Oh ja, het PVV-programma. Dit zijn dus de plannen van de grootste partij in de peilingen. 1 A4'tje. Ik heb het even geteld. Het zijn 259 woorden. En daarmee is het partijprogramma van de PVV 14 woorden korter dan het liedje Oh ja, Lele van K3. Trouwens, saillant detail, ook tijdens het nummer Oh ja, Lele van K3 heeft Xander van der Wulp eigenlijk nooit een broek aan. Wat is dit? Oh ja, het PVV-programma. Het heet Nederland weer van ons. Nou, hoor je het ook eens van dezelfde. En aangezien Wilders nogal hoog staat in de peilingen, zou het heel goed kunnen dat na 15 maart dit A4'tje het belangrijkste papiertje van Nederland is. De helft gaat over minder islam in Nederland. Bijvoorbeeld hier, moskeeën dicht, verbod Koran. En dan denk je, nou, dat is best wel concreet. Maar het was fijn geweest als hij er even bij had verteld hoe hij dat dan precies zou willen gaan doen. Want alleen al voor de 4 woorden moskeeën dicht, verbod Koran moet je niet alleen de vrijheid van godsdienst uit de grondwet halen, maar ook de vrijheid van vereniging en de vrijheid van meningsuiting. Dus dan mag je best wel even toelichten hoe je dat precies voor je ziet. Hij wil niet alleen stoppen met de islam. Check dan even deze concrete zin. Geen geld meer naar ontwikkelingshulp, windmolens, kunst, innovatie, omroep ens. Ens. Wat nou ens? Het is een verkiezingsprogramma, geen bierveeltje op de verjaardag van Dion Graus. En een lekker voorbeeld voor de jeugd ook. Kinderen, noem de 12 provincies. Overijssel, Ens. Heel goed, alle 12. Heel prachtig, prachtig. Het partijprogramma van de PVV levert dus weinig concreets op. Wilders benoemt dingen waar hij vanaf wil, maar we weten nog steeds niet wat hij precies wil gaan doen.
Een logische volgende stap op zoek naar concrete plannen is de stemwijzer. Daar vullen partijen niet alleen hun mening in, maar ze geven ook per onderwerp een toelichting. Je vindt hem op stemwijzer.nl. Je klikt op wat vinden de partijen en dan kun je van elke partij zien wat ze er precies mee bedoelen. Kijk, dit vindt de VVD, dit vindt de PvdA en dit vindt het CDA. Zelfs Art Enkel, die partij die bestaat zo kort dat Silvana in het hele bestaan van de partij pas 1 kapsel heeft gehad. Zelfs die hebben op elke vraag een toelichting. En er zijn maar 2 partijen die hun antwoorden niet toelichten. De eerste is de Partij voor Niet-stemmers, die als enige mening heeft dat ze geen mening hebben, dus dat is logisch. En de enige andere partij die consequent geen toelichtingen geeft, is de PVV van Geert Wilders. Dus die stemwijzer die levert ook al niks concreets op. Nu denk je misschien, Arjen, je denkt veel te ouderwets. Het is 2017. Het favoriete medium van Geert Wilders is namelijk Twitter. Want zo kan hij zijn boodschap om de pers heen bij de mensen krijgen. Dus ik dacht, Twitter. Daar kan ik zijn concrete ideeën vinden. Maar ik ben maanden teruggescrolld door de tweets van Wilders. Dat is de mooiste tijd van mijn leven. En toen vielen mij 2 dingen op. 1, blijkbaar heeft hij een nieuwe slogan. Had ik nog niet eerder gehoord. Maar als het aan hem ligt, wordt Nederland weer van ons. En 2, in al die tijd heeft Wilders geen enkel concreet plan getwitterd. Ook op Twitter legt hij nergens uit hoe dan. We weten dus nog steeds niet, maar het is wel belangrijk. Want straks wordt Wilders de grootste en dan wordt Nederland weer van ons. Dan zitten wij ineens met dat land. Wat moeten we dan met dat land? En bij andere politici denk je dan, ik kijk wel even een interview. Maar Wilders geeft geen interviews, want hij vertrouwt de pers niet. En daarom was ik ook zo blij dat hij afgelopen week toch een interview gaf. En wel aan Rick Nieman, van de tros onder de omroepen, WNL. Want Wilders is een man van het volk en niet van de elite. Trouwens, hij zit al wel bijna 20 jaar in de Tweede Kamer, wat zo'n beetje de meest elitaire ruimte van Nederland is. De enige plek die nog elitairder is de Cigar Lounge van 5-ster Hotel des Indes aan het Lange Voorhout in Den Haag. Met iets meer dan een maand te gaan tot de verkiezingen praat ik 1 op 1 met Geert Wilders. In de Cigar Lounge van het Haagse Hotel des Indes. En ruikt de sigaren. Rookt u eigenlijk nog of niet? Nou, al 3,5 jaar. Kijk. 3 jaar niet meer. Rookt u? Nee. Niet? Oké. Dus we gaan hier geen sigaartje opsteken? Ik ga geen sigaartje opsteken. We gaan een goed gesprek voeren. De enige manier waarop dit gesprek nog elitairder kon, was als het in het Latijn werd gehouden en Rick Nieman aan het eind een massief gouden pik uit zijn broek had gehaald. Oké. Tijdens het interview werden een paar dingen vrij helder. Wilders is nogal van de islamkritiek. En daar kan ik voor een deel ook wel in meegaan. In het geval van Wilders ook omdat hij al 12 jaar beveiligd moet worden vanwege kritiek op de islam. Zelf ben ik ook niet zo'n fan van godsdienst, dus ook niet van de islam. Die middeleeuwse regels over vrouwen, afvallige homo's. Wie verzint dat ook eigenlijk? Ik heb de islam ooit opgericht. Opgericht. Dit verklaart een hoop. Oké, nee, het was een verspreking, maar ik zeg altijd wel, waar rook is vuur. Wilders is dus tegen de islam. Hij wil de-islamiseren. Wat betekent dat concreet? Je ziet hier in Nederland dat we ons land aan het kwijtraken zijn. Op scholen wordt vaak nog alleen maar halalvoedsel geserveerd. Nou, dat lijkt me dan eindelijk een concreet streven. Het moet afgelopen zijn met al die scholen in het hele land die allemaal halalvoedsel serveren. Nieuwscheckers onderzocht het voedselaanbod op 114 scholen. En slechts in 1 schoolkantine bleek uitsluitend halalvlees te worden aangeboden. Oh, oké, het was dus gewoon niet waar. Oké. Is hij een keer concreet? Klopt het niet? Een ander islamonderwerp staat ook al op zijn A4'tje. Hij wil de Koran verbieden. Hoe wil hij dat dan in Allahs naam gaan doen? Wordt de grondwet aangepast? Komt er een Koranpolitie deuren intrappen? Even concreet graag. Ik weet ook in de praktijk dat je met internet van vandaag dat niet kan voorkomen dat mensen het downloaden. Dus voor een deel is het ook symbolisch. Symbolisch? Het is dus helemaal geen concreet plan. Hij wil de Koran symbolisch verbieden. Maar waarom dan eigenlijk? Ik maak altijd de vergelijking met een ander boek wat in Nederland verboden is. In heel veel andere landen niet, in Nederland wel. En dat boek heet Mein Kampf. En de linkse politieke partijen waren ontzettend blij en trots tot op de dag van vandaag dat Mein Kampf verboden is. Ik ben niet in principe van het verbieden van boeken. Maar als je in Nederland
en dat is gebeurd, en links heeft geapplaudisseerd, zegt wij moeten Mein Kampf verbieden, dan moeten we dat ook doen met de Koran en dan doen we dat op dezelfde manier. Oké, ten eerste, je bent tegen het verbieden van boeken. Ik zou zeggen, maak dan Mein Kampf gewoon weer verkrijgbaar. Maar jij wilt nu een extra boek verbieden. Ja, want links mocht ook een boek verbieden. Dan wil ik ook een boek verbieden. En links had vanmorgen al een ijsje gehad, dus wij mogen vanmiddag ook nog een ijsje. Nee. En 2, het is niet alleen een beetje kinderachtig. Het is ook gewoon weer niet waar. De laatste keer dat er in de Tweede Kamer werd gestemd over het verbod op Mein Kampf was in 2007 onder minister Plasterk. Tegen het tijdschrift Holland Diep zei de PvdA-minister dat Mein Kampf, als het aan hem lag, weer vrij verkocht zou mogen worden. Een Kamermeerderheid was het niet met hem eens. CDA, SP, PVV, ChristenUnie en SGP willen het verbod handhaven. Het was dus niet links dat applaudisseerde voor het verbod op Mein Kampf. Het was vooral rechts. Sterker nog, een linkse minister wilde Mein Kampf weer beschikbaar maken, maar de partij van Wilders hield dat tegen. Dus Wilders is tegen het verbieden van boeken, maar heeft zelf een ander boek al verboden en daar geeft hij links de schuld van en daarom wil hij nu nog zelf weer een boek verbieden. En een cornetto. Nou, ik zou mij als gewone Nederlandse moslim inmiddels best wel een beetje zorgen maken. Kan Wilders die mensen nog geruststellen? Als je hier al bent en je houdt je aan onze regels, dan ben je gelijk als iedereen. En dan ben je gelijk wat je kleur, wat je ideologie ook is. Ja, moslims zijn gelijk als iedereen. Ze mogen straks geen Koran bezitten en niet meer naar de moskee. Maar hé, dat geldt voor alle Nederlanders! Wat een gelijkheid, oh prachtig. En was dat hele interview dan één grote vage droomvlucht over het verbod op de islam? Nee, ergens zei Geert, iedereen weet wat de PVV wil. Dus toen dacht ik, aha, nu komt het. Heb ik een sigaartje opgestoken, ben ik dichter bij de tv gaan zitten. Iedereen weet wel wat de PVV wil. Iedereen weet wel dat we met Fleur Agema voor de zorg en dat we heel erg belangrijk vinden de law and order. En daar zal het naartoe gaan. Ik weet dat Geert tegen kunst is, maar dit is een prachtig gedicht. Iedereen weet wat de PVV wil. Dat we met Fleur Agema voor de zorg. En dat we heel erg belangrijk vinden de law and order. En daar zal het naartoe gaan. Ik weet het, dit heeft hij natuurlijk gedaan, zodat Fleur Agema straks niet kan zeggen, maar ik mocht toch iets belangrijks gaan doen? Nee, heb ik nooit gezegd. Maar je zei dat ik met de zorg... Nee, heb ik niet gezegd. Geef mij 1 grammaticaal correcte zin waarin ik zeg dat jij met de zorg... De law and order, dat het daar naartoe zal gaan, dat heb ik gezegd. Maar niks met jou in de zorg. Dit is het eerste politiek gedreven, juridisch dichtgetimmerde abstracte klankdicht uit de Nederlandse literatuur ooit. Nou, na afloop van het interview kreeg Rick Niemann veel kritiek, want hij zou niet genoeg hebben doorgevraagd. Zijn reactie was, ik wilde hem vooral zijn verhaal laten schetsen. Ja, maar Rick, zijn verhaal laten schetsen, is dat niet een beetje laat? Dat zegt een architect bij het eerste gesprek. Ik maak alvast een ruwe schets. Maar het is nu zo langzamerhand tijd om concreet te worden. Over 3 weken is het 15 maart en staan de bouwvakkers in de tuin. En er zit nog geen deur in dit ontwerp en geen raam. En waarom heeft die zon een gezichtje? Oh. Nou goed, prima Rick, prima, wat jij wil. Laat hem vooral zijn verhaal maar weer schetsen dan. Maar de grote vertrouwen wat ik aan mijn mensen vraag, aan de mensen in Nederland, is u hoort van mij geen beloftes op details. Wij zijn niet naar het Centraal Planbureau gegaan om u daarna met details allemaal dingen wijs te maken. Als u de PVV groot maakt, zullen we Nederland... Weer van ons maken? Weer van ons maken. Wow! Lekkere scoop, Niemann. Dat heb je toch maar mooi uit hem geramd, ouwe journalistieke pitbull. Oké, ik ga even stoppen met dit interview, want daar hebben we ook niks aan. Het wordt echt een beetje spannend. Straks wordt Wilders premier. En ik heb nu op 4 logische plekken gekeken en ik heb nog steeds geen idee van wat hij concreet wil gaan doen. Waar kan ik nog heen? Ja, ook weet je wat? Ik ga gewoon op zijn werk kijken. Fuck it. De Tweede Kamer. Wat gebeurt daar als je aan Wilders vraagt om iets concreet te maken? Hij zei, wij moeten de-islamiseren. Ik zou graag van de heer Wilders horen wat hij daarmee bedoelt. Ja, minder islam in Nederland, dat is de-islamiseren. Proberen uit te vinden wat nou precies de maatregelen zijn die de heer Wilders voorstelt. Dan weten we wat hij wil. Het zou fijn zijn om te horen, voorzitter, wat dat dan is. Nee, voorzitter. Dit is werkelijk een blamage voor de fractievoorzitter van de grootste partij van Nederland. Wij roepen al 10 jaar
De maaier van maatregelen die we hebben, wat u net heeft genoemd, is nog maar een deel van het totaal. En dat gaan ze hier niet allemaal opnoemen. Leest u ons verkiezingsprogramma, kijkt u de debatten na waar het om gaat. En dan nu vragen, als een onnozele gans, van wat heeft u allemaal voorgesteld, bekijkt u het maar. Wow. Voor iemand die vindt dat hij gelijk heeft, reageert hij wel heel boos. Heb jij weer aan de heliumballonnen gezeten? Hoe durf je dat te beweren? Wat een onzin, onnozele gans. En nu denk je, dit was 1 aanvaring, maar het gebeurt wel vaker. Ik ga toch weer gewoon terug naar de vraag. Want de heer Wilders houdt een hele show over het sluiten van de grenzen. En als ik hem vervolgens vraag, hoe doe je dat? Heeft hij geen idee. U gaat me vertellen dat u dat verder niet uitwerkt, dat dat gewoon is. U gooit dat hier zo neer, u heeft daar geen omschrijving bij. Waar het probleem nu echt zit, dat je dus de antwoorden niet krijgt. Als u anderen mee wil krijgen, wil ik weten hoe u dat gaat doen. Dus vertel me dat. Weet u, dat maakt mij eerlijk gezegd helemaal niets uit. Het maakt hem gewoon niks uit. Zelfs in de Tweede Kamer is Wilders niet van plan om concreet te worden. Hoe moet het straks naar de verkiezingen? Iemand die niets op heeft met details. Wat wordt dat voor premier? In Amerika zijn ze momenteel bezig met een vrij serieuze pilot met een detailhatende leider. En dat gaat niet helemaal goed. Wat vindt Wilders dan van Trump? Dat moet toch voor hem ook wel een schrikbeeld zijn? Los van de details, ik vind het een verademing. Los van de details, een verademing. Trump die stommelt door de Amerikaanse politiek als een dronken zombie tijdens het WK Mikado. Het gaat juist om die details. Maar die zien we dus niet, want Wilders wordt nergens concreet. En sinds hij dat hele idee heeft losgelaten dat je plannen ook echt moet uitwerken, is hij steeds radicaler geworden. Hier in 2012 stond in het verkiezingsprogramma van de PVV nog geen enkele moskee er meer bij. Inmiddels is dat opgeschoven naar alle moskeeën dicht. En hier in 2012 schreef hij flink minder subsidie voor de staatsomroep. Nu is dat helemaal geen geld meer naar de omroepen. 2012 wilde hij per jaar maximaal 1000 asielzoekers toelaten. Inmiddels wil hij geen enkele asielzoeker meer opvangen. Dit krijg je dus als details niet meer tellen. Dan wordt het een soort moreel apenkooien. Laten we even teruggaan naar 2004. Wilders stapt uit de VVD. Dag 1. Dat was het moment om te zeggen, jeetje, wat mijn plan is. Nou, Nederland weer voor ons. En dan zegt iemand, hoe dan? En dan zeg je, ho, het is nog maar dag 1. En dan wordt het dag 2 en dan kom je met een paar zinnen erbij. Binnen een week heb je een A4'tje met je speerpunten die je dan langzaam gaat uitwerken. Maar het is nu dag 4552. Hij zit al 12 jaar zelfstandig in de Kamer en heeft allemaal fractiegenoten en medewerkers die fulltime hadden kunnen werken aan het antwoord op de vraag, hoe dan? Maar het blijft bij vaagheden. Kijk, als je kijkt naar wat er vanmiddag weer gebeurde, Wilders zegt ook het Carré-debat af. Dat is de tweede keer dat hij een debat afzegt en dus weer niet concreet wordt. Als je het nou eens bent met de standpunten van Wilders, dat kan. Dan neem je misschien al die vaagheid voor lief. Maar stel je dan even voor dat een andere partij dit zou doen. Stel je voor dat Jesse Klaver in de rokerslounge van de Zende tegen Rick Nieman zegt, nee, weet u, ik ben niet zo van de details. Ik heb wel een A4'tje, kijk. Klimaat, oplossen. Iedereen verplicht vegetarisch. Alle windmolens het land in. Alle slagerijen dicht. Symbolisch dan, hè. Wat nog meer? Oh ja, ens. Maar Jesse, hoe gaan we dat dan allemaal doen? Ja, dat maakt me niet uit. Hou nou toch op, man, onnozele ganse rechtse kut-elite. Daar zou hij nooit mee wegkomen. En terecht. Maar Wilders wel. Al jaren. Dus of je het nu met hem eens bent of niet, laten we hem allemaal, of je nou kiezer bent, of een politicus, of een kritisch journalist, of Rick Nieman. Laten we hem allemaal de komende 3 weken in ieder geval de vraag stellen, Geert, #hoe dan? Dit is het moment om allemaal even je klikspaan erbij te pakken. Hebben jullie hem? Oké, goed. Richt hem hier. Ja, op abonneren. Druk de spaan stevig in. Laat maar weer los. Mooi, je bent nu geabonneerd op mijn kanaal. Gefeliciteerd. Meer zien? Ga naar npo3.nl/zondag met Lubach.